Voetbalclub Cambuur bestiet 50 jaar en dat waard justerjong viert met een grote reunie van oud-spelers. En daar wie een soort animo voor. Er zijn ruim 250 oud-spelers vandaag aanwezig. Nou, dat zegt genoeg. Er komen mensen uit het hele land, zelfs uit het buitenland. Het is niet een club als de meeste clubs. Mensen hebben hier wat bijzonders mee. Die club gaat in je hart zitten. Zo zegt het Ruud in het eerste seizoen van de Leauters in 1964, 1964 doet een van de eerste derbies in SC Heerenveen spelen waard. En ik juster rollen de bal in het Cambuurstadion. Al moest er bij gewoon oudspelers nog wat gebeuren om zijn actie te krijgen. Wat ben je nog aan het doen? Ik ben met zijn hamstrings aan het rekken. Hij is hamstringgevoelig. Hij heeft te veel ham gegeten. Hoe is het met de spieren en alles? Op het moment nog wel goed, maar ik denk dat vannacht alles wel op slot slaat, denk ik. Maar dat gaan we wel beleven. Hoe is het om je nou weer in de stadion te staan? Ja, dat zijn altijd weer momentjes dat je weet vroeger voor de een hebben en nou is het weer prachtig om hier te wezen. Je ziet alleen maar om je heen en je ziet allemaal bekend en het is echt geweldig. Ik zag dat die reunie was, ik zag een paar namen erbij, dus het was zo leuk weer om die jongens weer te zien. En ik heb een leuke tijd gehad bij Cambuur. Mensen waren altijd aardig, dus vandaar dat ik hier wilde bij zijn. Goede tijden gehad, mooie tijden hier gehad en is het heerlijk om terug te komen. Hoe belangrijk was Cambuur voor jou? Ja, heel belangrijk. Ik heb in die periode heel veel plezier teruggevonden in het voetbal. En ja, mooie club. Daarom heel leuk om terug te zijn. Cambuur is zeker een hoop gebeurd in al die jaren. En dat is op sommige eikpunten, een 50-jarig bestaan is een jubileumjaar. Dan moet je daarbij stilstaan. Elk seizoen heeft weer zijn eigen hoogte- en dieptepunten, bijzonderheden.